flauwtje. Hey, du bist een knaap. Du bist een knaap. Oh, zo. Een merrievoer. Hey. Tapper. Nou, geef maar steen. Doe maar. Goed zo. Braaf, ja. Nou hebben we tenminste weer vakmateriaal voor de komende jaren van Else Maaike. Goedenavond en welkom bij de Stormruiters. Fijn dat u er bent. Een week geleden is in Leeuwarden de Stormruiter in première gegaan. Een gigantisch theaterspektakel waar wel 100 Friese paarden aan meedoen. Ik verwacht een geweldig spektakel. Het Friese Kinderen is een van de mooiste dingen die er op aarde is. Dus ja, en dan mooi zoveel bisten hier, jong. Ja, ik ken volgens mij alleen maar een prachtige slager jong wezen. Het is nog wat slagen voor mij. Ja, nee, niet. Nee, het is zo'n mooie weg. Het gaat gebeuren. De rol van mijn leven. Spelen, zingen. Alles op een paard. Met 5000 man publiek en de koning. Het is zo groot geworden dat ik er bang van word zelfs. Wie heeft in Friesland niet wat met het Friese paard, hè? Het zijn zulke aaibare objecten uit Friesland. Prachtig hoor. Het Friese paard wordt wel gezien als ook het karakter van de Friese zelf. Ontzettend betrouwbaar en een beetje mysterieus. Grutsk op ons ras, dat het wereldwijd zo geliefd is. En dat is heel mooi om te zien. Ik kom voor die paarden natuurlijk. Zoveel zwarte parels, dat moet ik gewoon zien. Kom maar. Kom maar. Ik was gek op paarden en ik heb het eerste paard gekocht toen ik 13 was. Ja, eerst 1 en 2 en later is er wat meer bijgekomen. 12 uur oud. Helder ding. Goed zo. Een lief paard, gehoorzaam paard. Over het algemeen is het karakter van een Fries is heel goed. Kom eens. Is het net mooi? Hoe een mooi flauwtje, hè? Mooi. Mooie brede lendenpartij hou ik wel van, want daar kunnen ook spieren zitten. En spieren is kracht en kracht is, brengt beweging. Als we zondags even niks hebben en we laten ze eruit, dan genieten we van het paard. En dan vergeet je de rattige dingen. Ik weet nog wel, toen ik zo'n jongen was, dat de markt vol stond met veuletjes. Ze waren te koop voor 75 gulden, weet ik nog wel. Kon je een veuletje kopen.
Alles ging weg. Want er was een trekker en die deed het boerenwerk. En die trekker, als die stilstond, kostte het niet. Maar als het paard stilstond, vreet hij wel. En ja, zo ging dat. En ja, toen werd het veel minder met die Friesen. Nou, maar wij hebben de opkomst van de Friesen ook weer meegemaakt. En dat is dan ook weer mooi om mee te maken. De zoon van Pieter Okkema, Age, heeft samen met zijn vrouw ook een Fries paardenfokbedrijf. We hebben denk ik 200 paarden. Ik denk iets meer op het moment, 230 ongeveer, ja. Dat is leuk. Leuke hobby. De Okkema's zijn wel een hele bekende naam in de Friese wereld. Hè. Mijn vader, mijn broer, ikzelf. Dan een neef van mijn vader. Dus de Okkema's zijn wel erg aanwezig in het Friese paard. Maar ik denk wel, vooral in de kwaliteitsvolle paarden, dat wij daar wel echt een serieuze speler in zijn. Ja, en natuurlijk je ouders, fokker van het jaar vorig jaar. Ja. Dus dat zijn nogal wat goede prijzen. Ja. Ja, jongen. Als ik dan Charles erbij pak, dat is voor mij echt het mooiste Friese paard. Als je dan het hoofd hebt en de oogkas en hoe die je aankijkt. Ik heb wel het gevoel, als kunnen die paarden met je praten. Ik heb er gewoon heel veel mee. Torben heeft een heel specifiek karakter. Als ik eventjes 's morgens eventjes hier in de stal kom en hij hoort mij, dan krijg ik altijd een hinnikje als begroeting. En niemand anders. En dat maakt hem natuurlijk heel speciaal. Hey. En mee? Ja, kom maar. Ja. Klein beetje rechte benen weer bij. Ja, goed. Juist. Ja, en dan weer naar voren. Ik was een jaar of 6, 7 en toen ben ik op paardrijles gegaan. En dat vond ik zo leuk dat ik in de zomervakanties dan op ponykamp ging. Dan kijk of je je rechterhand een heel klein beetje naar binnen kunt zetten. Zodat hij iets meer naar binnen kijkt. Ik ben wel gestopt met lessen, want ik ging toneel spelen en jeugdtheater doen. Maar mijn liefde voor die paarden is eigenlijk altijd gebleven. Dus toen dit voorbij kwam en ik hoorde dat je in zo'n gigantisch theaterstuk dat kon combineren met dat rijden, ja, dat is een kans die ik me niet laat ontnemen. Goed. Wat ik nu te verhapstukken krijg met die hengsten, dat is natuurlijk al punt 1. Want ja, je rijdt niet zomaar op een hengst, dus dat is te gek. Gewoon door het temperament, door de kracht, door de power, door de onvoorspelbaarheid, door de grootsheid van zo'n beest. Maar als je het niet goed genoeg beheerst, dan zal je het nooit winnen van dat paard. Ho. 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 Kom jongen. Trek aan. Goed zo, hij is braaf. Keurig. 1 keer per jaar worden de allerbeste Friese fokpaarden uit de hele wereld in Leeuwarden geshowd. De Friese Hengstenkeuring. Voor Age en Marieke de belangrijkste dag van het jaar. Er staat aan 1 miljoen, hè? Dit wat? Nou, op naar Lauwert. Ja, als je natuurlijk zo'n kapitaal mee hebt, ja, dan... Ja, het geeft een zekere spanning. En vooral die dag moet het gaan gebeuren. Het is de hengstenkeuring. Dus als je een paard daar goed loopt, dan eigenlijk ben je dan succesvol met je hele bedrijf het hele jaar. Niet te dicht erachter, Andy. Niet te dicht erachter met die hengst. Straks springt hij erop.
Henk, goedemorgen. Goedemorgen. Had je wel wat zin hoor? Ja, helemaal. Ik heb vannacht, als het net hier zo'n EGT dient, wist er al mee met waanden. Hij begint wel heel imponerend, ja? Jongen, wat een front zit erop. Geweldig. Hij showt bij uw lieve heer op de tafel. Geweldig. De voorbrenger, ik kan ervoor zorgen dat hij gewoon laat zien wat het paard kan. Hij gaat in het ritme mee, hij is rustig, hij stelt het paard op zijn gemak. Dus ja, ik denk dat de voorbrenger een van de grootste helpers is om tot een goed resultaat te komen. Age Okkema, hoe was het slip vannacht? Ik heb goed geslept. Ik heb een paar kolen Berenburgjes aan. Zonder spanning, dat hij altijd natuurlijk. Maar nee, je hebt vertrouwen, je weet hoe ze ervoor staan. Hè? Ja, ik ben heel tevreden. Marijn, 2 minuten. Dames en heren, madame et messieurs, meine Damen und Herren, ladies and gentlemen. Charles 4-5-4. Ik een publieksfavoriet hè, aan alle kanten. Dat kun je direct wel merken. Zeker, maar ik een hele mooie hies om te zien vanzelf. En... Stiet er echt subliem voor. Nou Marijn. Heel mooi constant ik. Klimt er prachtig in. Bloed heel mooi in balans ik. Goed af. Ja, ik denk dat eigenlijk ook maar hier wel tevreden mee werken. Ja, denk het wel. De eigenaar. Goed. De laatste nu. De laatste nu. Hey. Goed dag. Mooi constant, hè? Niet eruit. Mooi beelddag. Echt mooi druktoon. Het gaat tussen Charles en tussen Alwin. Als u nou in de sidekick van Gerrit de Boer. Wie zou er dan kiezen voor Charles? En als u nou jurylid was, wie zou er dan kiezen voor Alwin? Nou, als het dan het publiek leidt, dan is het wel helder. Dan is Alwin je glorieus winnaar. En daar rint Geert van Dun is gewoon, denk ik. Ja, dames en heren. Ze ontlopen elkaar weinig, maar we hebben gekozen voor 4,69 Alwin als kampioen. Wat een flater. Nou jongens, dat was hem weer. Kerel? Volgend jaar weer, jongen. Super niet trots op die. Top. Kan niet altijd winnen. Nee. Ik bedoel, Sharon goed, uiterste en de jury die beslist. En wij hoeven net mijn eerste werden en dat ben ik net. Nee. Ik bedoel, dit ben bewezen vakhengsten. En gewoon goed. En maandag weer aan de bak en op naar volgend jaar. Het Friese paard heeft eigenlijk is echt ik noem het wel eens een fenomenaal theaterdier. Het straalt in de piste. En daarnaast is het Friese paard aardig.
lief, toegankelijk, vriendelijk. En die combinatie, ja, dat is natuurlijk prachtig om te zien op een toneel of in de piste of waar dan ook. Ik ben natuurlijk 6 maanden zeg maar, technisch onderwezen door Suzanne in Nijenveen. Die heeft mij geweldig leren rijden. Alleen nu komt de volgende stap, namelijk het acteren met het paard. En daarvoor ga ik naar Théâtre du Centaure in Marseille. Hey, the best way to greet each other in the morning. Hey man, how are you? Fine. Yeah? You? Yeah, good. Ja, hij is wel, ja, hoe moet je het noemen? Een paardenfluisteraar, maar echt op het niveau wat je niet kent. Hij gaat er alleen al op zitten en dan stuurt hij je energie naar dat paard. Ja, je ziet het, dan gaat het paard meteen zo lopen. Terwijl bij mij loopt het toch nog een beetje als een zak aardappelen, weet je wel. Tak. So, you little like that to can open the leg. Very high up, and you're still running. Ja. In the same direction of the horse. Ik moest oefenen om eraf te springen als hij in galop is. En ik moet dan mijn been opgooien en helemaal achterover liggen en dan eraf springen. I land on the left. I should come on the right also. You have to give him a little bit more energy and pull, and feel the rhythm. Yeah. The rhythm. Keep it. Come, come, come. Ja, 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 ja. Oké, zo'n moment dat het even goed gaat. Dus als het paard even precies doet wat ik wil. Of ik zie ook bij Manolo dat hij... Ja, c'est bon. Ja, dan ben ik super blij. Omdat ik gewoon merk, oké, het investeren van al die uren en de tijd erin, dat levert wat op. Hey, Jelle met Jos. Hey, Jos. Hoe is het? Ja, goed. Ik had natuurlijk gedacht dat ik stiekem al iets verder was. Gewoon ja, door al die uren en in mijn hoofd ben ik er natuurlijk elke dag mee bezig. Dus dan denk ik, oh ja, je ademt en leeft al paard. Maar ja, dat is toch een ander niveau dan wat je hier uiteindelijk doet. Maar straks moeten we in 10 dagen die voorstelling in elkaar zetten in Leeuwarden. En lukt het dan ook met de muziek en de stress en de spanning en de tekst die ik nog moet geven. En dat wordt natuurlijk het volgende level weer, maar goed. Als ik daaraan denk, dan staat het zwepen wel in de handen. Dus laten we het stap voor stap nemen en nu eerst zorgen dat deze week tot een goed einde komt. Manolo zegt ook, je moet gewoon terugkomen in april en in mei. En we kunnen niet in 10 dagen in Leeuwarden dat duet maken. Je moet terugkomen. Okay, so maybe tomorrow 10 o'clock. Perfect. Perfect. Ja. Australië. Dubai. Heel Europa. Mexico. Brazilië. Amerika natuurlijk. Ja, gewoon China. Canada.
Gewoon de meest voorkomende paarden. Ze gaan overal heen. We're here to see the stallions. Look at them. Gorgeous. Hello. Hello. This is all about the character of the Frisians. You see how they are, how friendly they are, even with strange people. Hello. Tjalla is van mij en die blijft lekker hier. Hij dekt 200 merries elk jaar, dus hij is financieel gezien ook veel beter dat hij hier blijft. Dus zowel voor mij als voor de zaak is het beste dat Tjalla hier staat. En ik denk, het was onze eerste hengst, en ik denk dat hij hoort hier. Hij gaat gewoon niet weg. I mean, look at this. It's like a god, his face. You know, you look at them and you just dream. We're from Los Angeles, but originally we're from the UK. I lived in Amsterdam for 9 years, in the 90s to the early 2000s, and I kind of discovered the breed then, and just kind of fell in love with them. And I thought one day, when I have horses again, I want a Friesian. Cats en Rox die zijn al een aantal jaren klant bij ons. 2 paarden hebben ze al bij ons gekocht. En ze waren nu op zoek naar een hengst. We actually are tattoo artists. And this is our hobby. Yeah. Yeah. So we ride horses all morning. And then we tattoo all day after we ride. Yeah. Yeah. We take a shower in between. Yeah. To an artistic eye, I think that the Friesian is the perfect horse. Yeah, you are perfect. Just being around them every day and being around their beauty, I think makes you see more beauty in the world, you know? Yeah, I think that to have them in our lives is like, it's like meditative, so it clears our minds so we can make better work, you know? Like they don't... They're inspiring. Yeah, they're inspiring to us. They inspire beauty in everything. Norbert, 5 years old. So nice, so beautiful. Very nice, a nice head, noble in the eye. Really good. Long manes. I think his eye is very big. Yeah, very big. Yeah, friendly. 的眼睛非常的大。 Friendly eye. Yes. 因为它会双驾马车吗？ Can he be ride double? Yeah. 可以。 Double and 4 also. 4匹也可以。 4匹也可以。 4 also. Yeah, he does everything. Wij zijn heel tevreden over de verkoopdagen. We hebben een leuke handel kunnen doen met leuke mensen. We hebben nieuwe contacten kunnen leggen. We hebben veel mensen voor de dekkerij gehad, ook mensen in de buurt. Door zo'n verkoopdagen lopen ze makkelijker binnen, maak je contact. En dan weten mensen ook dat wij in alle categorieën paarden te koop hebben. En ja, één groot succes. Zo'n succes dat zelfs het lievelingspaard van Marieke, Torben, is verkocht. Op een gegeven moment komt er vraag naar een paard en dan zeg je al nee. En op een gegeven moment dan begin je natuurlijk ook wel te denken van... ja, wat is voor je bedrijf goed? En we hebben genoeg nakomelingen voor Torben. Wij zijn gek met de paarden, maar het is ook ons bedrijf. En wij moeten zorgen dat het bedrijf gezond blijft. En daar horen zulke verkopen ook soms bij. Mijn vriendje gaat weg. Ja. Hij is toch al wel eventjes 10 jaar bij je geweest. Dus we gaan hem wel heel erg missen. De prijs van Torben is de prijs die ik ervoor wil hebben. Voldoende voor de verkoop te kunnen doen. Je kunt er een heel leuk huis verkopen. Jelle gaat voor het eerst repeteren in het theaterdecor met licht, geluid en meerdere acteurs. Zowel Jelle als de paarden moeten het hoofd koel zien te houden.
un petit peu de stress. Lucy zei, un petit peu de stress. Un petit peu. Un petit peu, c'est bon. Ja, maar dat betekent dat Jelle nu doorrijdt. Oké, dan moet je dat even afspreken. De Stormruiter vertelt eigenlijk 2 verhalen. Het is een verhaal over de strijd tegen het water en een land van dijkenbouw, waar de dijken moesten komen om hier goed te kunnen overleven. Dat is één kant van de cultuur. En de andere kant is natuurlijk ook een gebied waar het Friese paard heel belangrijk is. In het verhaal krijgt de hoofdfiguur, de dijkgraaf, die krijgt een magische witte schimmel. En dat steekt natuurlijk prachtig af tegen die 103 zwarte Friezen die hier rondlopen. Maar waar ik het meest gespannen voor ben en wat ik gewoon best wel... ik ben best wel nerveus voor eigenlijk alles met de witte schimmel. De Fries is van nature kalm en niet zo gauw gek te krijgen op de een of andere manier. Dus ik voel me veilig en er is geen onrust, er is helemaal niks. En schimmel, ja, hij wordt gek. De zee die mag stromen, de zee die mag komen, maar ze komt nooit door mijn dijk. Het zijn geen dromen, dit gaat er komen. Het wordt een dijk van een dijk. Een dijk van een dijk. Ja, goed zo. Het viel me alles mee. Ik was heel nerveus. En dan is de volgende stap is met hem op die dijk. Met die witte. Dat is ook nog. Dus dat is... Maar dit is prima. He's getting a little bit nervous with the other horses. And for Yellow, it's difficult to keep the control and to keep safe. Ja, oké, wait. The most difficult is to stay and not move. And he go back all the time. That is why the dig is dangerous, Yeah. because you have no lot of escape place. possibility. Escape possibility. So if he's too much nervous, you have just to walk. Yeah. Walk Yeah. and walk and walk and walk. And still continue to play your act with the other characters and just walk. Maar bij een nije stormvloed breekt die gegarandeerd. De dik deugt niet, veel te staal en veel te laag. Wij kunnen niet langer wachten. Wij motten... Homer. Hey, ho. Wij motten een nije dik bouwen. When he began to Yes. do that, And I and cannot- you have no yes. control, and you do it. That was exactly what happened under there. Yeah. Also, I will stay a little bit further anyway, that he can never trip somewhere. Yeah. So for that, tomorrow I will give you some exercise. Okay. To give him... We go there. Okay. Ja. Okay? Just that. Ik ben heel blij eigenlijk. Ik heb de stunts uitgehaald, dus ik ben de dijk op geweest. Ik heb mijn grote scène gereden met al die mensen. En het enige wat er dus uitgehaald is dat ik met die schimmel niet in de buurt van andere paarden ga zijn hier. En voor nu niet die dijk op. Het kan zijn dat hij volgende week zegt, als hij helemaal gewend is in alle rust en er dus geen andere paarden zijn, dat het wel kan. Maar dat zien we dan wel. Maar ik ben zo, weet je, die scène blijft zo super overeind. Dus ik ben echt heel, heel blij. Ja. Als het warm waren, dan drinken ik wat meer. Ja, ik vind dit geweldig. Als je zo snel eens even hier in het land aan Spaan, dan geniet ik. Ja. Ik denk dat er weer een hele goede vakmerrie uitgroeien kan uit deze. In het voorjaar mogen jonge Friese paarden, die tot dan alleen maar op stal hebben gestaan, voor het eerst naar buiten. Daar gaan ze!
is dan favoriet? Ja? Jannes Norbert, hè? Die Jannes Apen. Jannes Apen, die vond ik echt. Ja. Herwoonpeer. Echt mooi om te zien. Nou, als vallen we in dat ik al echte toppers en dan just de nood over uitgroeien en dan direct weer. Die halzen en die Kist er fronten, altijd hè? dit? Ja. Kist er altijd dit? Mooi groot eger in. Geweldig, jongen. Eerste jaargang. En geweldig. Je hebt er zin in, zo. Je bent er blij van, je doet het gewoon, hoor. Charles is nu reservekampioen geworden. Nou, dat betekent gewoon dat hij weer veel gaat dekken. Goed zo. Braaf. Goed zo. Het werk wat ze moeten doen is dekken. Maar ja, als ze dat niet goed doen, als het sperma niet van kwaliteit is, dat ze de merries erachtig maken, ja, dan word je als hengsteneigenaar niet blij van. Daar krijg ik dus wel spanning van en slaaploze nachten. Zit de stroom op? Ja, zit stroom op. Ik moet even laten, want het staat meer zo heus. Nee, ik ben weer ouder. Je wilt gewoon je klanten tevreden houden. En helemaal, we zijn een heel jong bedrijf. Dus ja, dat moet gewoon goed zijn. Dat is hoofdmoot nummer 1, dat ze goed bevruchten. Ja. Mooi kampioen. Ja. Hij is mooi angstig. Nou, die weer klaar. Het zit er weer in. Ja. Hoop me zeker. Marieke heeft andere dingen aan haar hoofd. Vandaag vertrekt haar paard Torbe voor goed naar Amerika. Ja. Braaf. Kom maar. Nee. Goed zo. Nu vent. Nee. Ja, dus wat. Ja, dit is wel wat, ja. Stop. Krijg je mooi daar. En daarom. Je moet snel tegen de door. Daar zit de koning toch straks? Ja. Moet goed schoon zijn. Ben je er klaar voor? Hé, kom eens. Ik ga met hem die dijk op en dat is gewoon een heel spannend moment en ook best wel gevaarlijk, maar ik voel me helemaal veilig. En die band, nou, je ziet het, hij is blij, hij heeft er zin in. Hey. En ik ook. Dus ik voel me nu zo veilig. En dat heeft tijd nodig. En die hebben we gelukkig gehad. Hé? Ja.
Keurig. Mooi hè? Chic. Ja, toch? Jazeker. Zeker. Staat ervoor. Ja, we gaan eigenlijk nooit. Maar ja, dat leek ons een hele leuke eerste keer om eens naar een mooie theatervoorstelling te gaan. Dus vandaar. Ja, daar hebben we heel veel zin in. En vooral de paarden spreekt ons natuurlijk heel erg aan. Ik wou graag mijn vrouw in haar oude trouwjurkje hebben. Die had een mooie galenjurk toen wij trouwden. Maar ja, dat vond ze te overdressed. Nou, ze heeft dit gekocht. Dus dit staat er ja, gruwelijk. Dan kon ik ook weer wat nieuws kopen. Nou, mooi zetje dan. Super, geweldig. In één woord. Ik had er ook hoge verwachtingen van, maar het heeft aan alle verwachtingen voldaan. Echt een hele bijzondere samenspel van mens en dier. Wat een geweldig optreden van ja, iedereen, tot en met de paarden natuurlijk. Ik moest 3 keer een beetje huilen. Ik werd heel erg ontroerd door de paarden, door de acteurs en de muziek. Ik ben diep geraakt en ik vond het fantastisch om mee te maken. Heel erg mooi. Het zit erop, het is gelukt. Het was echt zo'n ontlading, dat applaus. Ik was zo blij. Het ging goed. Ja, het ging goed. Ik ben super blij. Super blij. Proost. Super mooi, echt genoten. Het was gewoon spectaculair, alles kwam erin voor. Ja, heel mooi. Aanstekelijk om weer een keer naar zoiets te gaan. Super, geweldig. Ja, doen we vaker. Zou het? Ik denk het niet. Ik hoop het. De koning was zeer onder de indruk. Hij vond het gek. Hij rijdt dus ook paard en op Friese. Maar hij vond ook de voorstelling zo te gek over het water en natuurlijk en de hele geschiedenis. En hij had er echt van genoten. Van het Friese Hinder is top vanzelf. Dit is een reclame. Ik hoop dat we hier meer handel door. Wat hebben wij het van her? Nou, ja. Nee, maar vreselijk genoten. Ja, echt weer. Dit is jouw wereld. Goeie. Maar het gevoel komt wel dichterbij als je in het Fries praat. En toen heb ik het mijn eigen gemaakt. En nu voel ik me eigenlijk een echte Limburger. Helemaal.